Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de commandant der zeemacht de zorgen begrijpt. Waar gaat het over? De spanningen tussen Amerika en Venezuela leiden tot veel zorgen hier in de regio. Gisteren spraken we met de commandant der zeemacht in het Caribisch gebied, commandeur Walter Hansen. Dat gebeurde toen de pers was uitgenodigd op het nieuwe bevoorradingsschip Zijne Majesteit de Den Helder. Walter Hansen zegt dat hij begrijpt dat veel mensen zich zorgen maken, want hij maakt zich ook zorgen. Hij weet dat veel mensen op de ABC-eilanden de situatie gespannen bekijken. Dat geldt ook voor de lokale vissers. Het enige wat hij kan zeggen is dat Defensie er is om het Koninkrijk te verdedigen, ook het Caribisch deel van het Koninkrijk. Qua zee kan dat tot een grens van 12 mijl, dat zijn de territoriale wateren. En het moet een geruststelling bieden dat Defensie aanwezig is. De spanning tussen Amerika en Venezuela, zo benadrukte Hansen, is niet iets waar Curaçao of Nederland of het Koninkrijk mee bezig is. Het is iets tussen Amerika en Venezuela. Maar mocht er op wat voor manier dan ook iets zijn voor wat betreft de beveiliging van het Koninkrijk, dan is de Defensie er, aldus Hansen. Pleinslapers weggehaald door politie. In de vroege ochtend gisteren zijn buurtregisseurs naar het Wilhelminaplein gegaan om hulp te bieden aan verschillende mensen met weinig middelen die op de bankjes in het stadscentrum slapen. Aan deze persoon is uitgelegd dat het niet is toegestaan om daar te overnachten, omdat dit een slecht beeld geeft van ons stadscentrum. Later begreep de krant dat het merendeel van deze mensen in het proces zit om te kunnen worden opgenomen in een instelling waar zij een dak boven hun hoofd en een waardig bestaan kunnen krijgen. Dus omdat daar geen plaats is, slapen ze. Ja, omdat ze nergens anders kunnen op het Wilhelminaplein. Maar die buurtregisseurs willen dat die mensen niet daar slapen. Dat betekent dus ook werk aan de winkel om te zorgen dat de mensen de zorg krijgen die ze verdienen. Scholen vanochtend gesloten. Dat is gisteravond bepaald door de minister-president Gilmar Pik-Pisas. Hij heeft namens het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur en Sport aangekondigd, gisteren dus, dat de scholen op dinsdag zijn gesloten als voorzorgsmaatregel vanwege de weersituatie. Dat gebeurde na overleg tussen de meteorologische dienst, het rampenbureau en op basis van informatie van het National Hurricane Center. Uiteindelijk, dat heeft u allemaal meegemaakt, viel het heel erg mee. En was er geen noodzaak toe, maar het was een voorzorgsmaatregel voor het geval het onweer echt met enorme kracht op Curaçao neer zou komen. En daardoor kinderen en ouders niet veilig naar school zouden kunnen gaan. Verdachten van drugsmokkel via containers voor de rechter. Dat gebeurde gisteren. Het Hof van Justitie behandelde het hoge beroep van een deel van de verdachten in rechtszaken die bekend staan onder de naam Crow, Sparrow, Anchor, Parrot. Het gaat om allemaal samengevat drugszaken waarbij op grote schaal cocaïne werd verstopt in containers in de haven van Curaçao, bestemd voor de internationale markt, onder andere richting Europa. Er waren 9 mensen betrokken, 7 zijn uiteindelijk in hoger beroep gegaan. Van die mensen die in hoger beroep zijn gegaan, waren er zware straffen uitgedeeld. 14 jaar gevangenisstraf voor de 53-jarige Robert R., 12 jaar voor de 34-jarige Jernel R. En ook 12 jaar voor Franklin B. Voor Jernel R. was het 14 jaar trouwens. Het waren hoge straffen. En de rechtbank in deze aanlag achtte hem verantwoordelijk voor het plaatsen, voorbereiden en vervoeren van cocaïne op grote schaal. Gisteren werd er over gesproken, maar heel veel mensen lieten weten dat ze eigenlijk nergens wat van afwisten. Er zijn allemaal afgeluisterde telefoons waarbij zichtbaar is dat er gesprekken zijn gevoerd. Maar toen het erop aankwam, hebben heel veel verdachten laten weten dat zij van niks weten. En dat is opvallend. ManPin dient een voorstel in voor klokkenluiders. De fractie van ManPin heeft gisteren een wetsvoorstel ingediend om corruptie binnen het openbaar bestuur op Curaçao aan te pakken. Het gaat om het wetsvoorstel Bescherm klokkenluiders.
En dat moet de bestaande wet over de juridische positie van ambtenaren wijzigen. Het doel is om overheidsmedewerkers verschillende kanalen te bieden om corruptie te melden. En ook belangrijk is dat ze volledige bescherming krijgen tegen represailles. Parlement mogelijk tijdelijk in Forti. Er wordt natuurlijk hard gewerkt in de commissies aan de verbouwing van het parlement. En enkele dagen geleden hebben parlementsleden samen met de huisvestingscommissie een bezoek gebracht aan het gebouw waar momenteel het departement Algemene Zaken in Forti is gevestigd. De parlementsleden bezochten de locatie onder begeleiding van een architect die uitleg gaf over de mogelijkheden om de vergaderzaal van het parlement tijdelijk te verplaatsen in Forti in afwachting van de bouw van een nieuw parlementsgebouw. Er moeten dus beslissingen worden genomen wat er gaat gebeuren. Ook hebben we daar natuurlijk het Plaza Hotel. Daar zal APC starten met de reconstructie van dat hotel. Er zijn belangrijke beslissingen te nemen. Ook de aankoop en renovatie van het Aqualectra gebouw bij RIF moet afkomen. Dus ja, de komende jaren zullen we nog veel horen over de bouw van het nieuwe parlement en de verhuizing, de tijdelijke verhuizing naar een tijdelijk onderkomen. Nationale Dialoog AOV uitgesteld. Het Nationaal Dialoog dat vandaag, 21 oktober, zou plaatsvinden, is uitgesteld. Dat heeft minister Charity America Francisca bevestigd aan de Extra. Onder leiding van minister Javier Silvania zijn er 2 grote bijeenkomsten van de Nationale Dialoog over AOV georganiseerd. Silvania trad vorige week af en nam ontslag als minister. En nu moet het weer opnieuw worden georganiseerd. Charity America Francisca, de minister, is momenteel in Colombia. Dus het is de vraag wanneer de tweede sessie daadwerkelijk van start, de derde sessie daadwerkelijk van start zal gaan. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar een break en daarna hebben we nog meer nieuws. Bida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e vos saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Het is onrustig qua weer in het Caribisch gebied. U merkt het al, gisteren heeft de overheid van Curaçao besloten de scholen dicht te houden vanwege zware onweersdreiging. Uiteindelijk kwam het er niet van, maar het is nog steeds sprake van een tropische storing die in de buurt van Aruba zich bevindt. Heeft gevolgen natuurlijk voor Curaçao en Bonaire. Maar het is vooral een situatie die snel kan wijzigen en waarvan aangeraden wordt om de meteo-updates daadwerkelijk in de gaten te houden. Om iets aan te geven, de meteorologische dienst van Curaçao heeft in de afgelopen 24 uur, ik geloof wel 5 updates gegeven over de situatie. Dan is er ook nog sprake van de tropische storm Melissa die de
bovenwinden zou bedreigen. U ziet het op de beelden. Daar wordt ook natuurlijk met spanning naar uitgekeken. Het lijkt erop dat er geen cycloon komt, maar dat het bij een tropische storm blijft. Maar in ieder geval, er is weer een weerontwikkeling die een naam gekregen heeft. En waarvoor de bewoners natuurlijk, zoals altijd in het orkaanseizoen, zich moeten voorbereiden. We houden u op de hoogte, maar het is lastig om nu iets te zeggen over ontwikkelingen, omdat die redelijk snel kunnen wijzigen. Stemgerechtigden op Curaçao en ook op Aruba en Sint Maarten mogen al stemmen voor de Tweede Kamer. Van woensdag 22 oktober tot en met woensdag 29 oktober kunnen stemgerechtigden op Curaçao hun briefstembewijs ophalen en direct hun stem uitbrengen bij de University of Curaçao Dr. Moises da Costa Gomes. Stemgerechtigden konden zich tot en met 17 september registreren om te kunnen stemmen. Daarvoor moet iemand tenminste 10 jaar in Nederland hebben gewoond of werkzaam zijn bij de Nederlandse overheid in lokale dienst. Het is niet zoals gebruikelijk bij de vertegenwoordiging, maar bij de universiteit. Daar kunnen mensen hun stembrief halen en meteen stemmen. En het is opvallend om te zien dat het aantal geregistreerde stemgerechtigden ten opzichte van de verkiezing in 2023, dat is nog maar 2 jaar geleden, is gestegen. Op Curaçao is sprake van een stijging van ruim 37% in het aantal registraties. En dat betekent dat er dus veel meer animo is om daadwerkelijk te gaan stemmen. We hadden het al eerder in de uitzending over de komst van het bevoorradingsschip. We zijn de Majesteit Den Helder. Daar waren we gisteren. U ziet dadelijk een korte reportage waarbij we laten zien hoe mooi, indrukwekkend dit schip is. Maar ook wat de komst nu betekent van het schip. Wat ze hier komen doen en wat het betekent voor de spanningen met Venezuela. Kijk naar het volgende video. We zijn hier op het helikopterdek van de Zijne Majesteit Den Helder. Dat is een nieuw marineschip dat uit Nederland gekomen is. En het is maandagochtend hier ceremonieel binnengevaren. Het is een enorm schip. We krijgen een rondleiding. We zien alles wat hier allemaal te zien is. En het is mooi, het is interessant en het is helemaal nieuw. Ze zijn hier officieel voor warm weer oefeningen. Dus om te kijken hoe het schip zich houdt onder deze klimatologische omstandigheden. Maar we weten allemaal, we zitten in een situatie waarbij ook Venezuela een belangrijke rol speelt. En we hebben daarom ook een gesprek met, en dan pak ik even het papiertje erbij, degene die wat meer kunnen vertellen over het schip. Dat is namelijk kapitein-luitenant ter zee Stefjan Veenstra. Hij is de commandant van het schip. Maar ook de commandeur Walter Hansen, de commandant der zeemacht in het Caribisch gebied, zal ons uitleg geven over het schip, maar ook over de situatie in Venezuela. Ja, welkom aan boord van Zijne Majesteit Den Helder, het nieuwste schip van de Koninklijke Marine. We zijn vanmorgen aangekomen vanuit een overtocht vanuit Nederland. We hebben een kleine 2 weken over gedaan. Het is fantastisch om hier weer terug te zijn in het Caribisch gebied. Maar is het de eerste keer dat dit schip die hele overtocht gemaakt Ja, dit is de eerste keer dat wij de overtocht over de oceaan hebben gedaan. En hoe is dat gegaan? Ja, goed kan ik eigenlijk wel zeggen. Het schip heeft zich technisch goed gehouden. We zijn 2 weken geleden op een zondag vertrokken. Met Europees weer, om het zo maar te zeggen. Dat was wat slechter weer dan hier. De oceaanoversteek is voorspoedig gegaan. Via de Azoren, waar we even iemand moesten afzetten, zijn we doorgevaren. En nu zijn we keurig op tijd hier aangekomen. Dus al met al goede overtocht gehad. Waarom hebt u Curaçao als eerste bestemming gekozen? Nou, we zijn al eerder op de Noordzee geweest, dus we hebben al een aantal bestemmingen gehad. Maar we zijn hier voor onze warmweerbeproevingen. Dat betekent dat we het schip echt gaan testen onder meteorologisch zware condities. Dus warm water, hoge luchtvochtigheid en een hoge buitentemperatuur. En dan is Curaçao voor ons een logische stop. Om voornamelijk in het Caribisch gebied onze testen te kunnen uitvoeren. Waar gaat u hierna naartoe? Nou, als wij hier vertrekken, dan blijven wij in het Caribische bassin. Dan gaan we onze testen uitvoeren. En dan, als wij klaar zijn, dan zullen we richting de Verenigde Staten varen. Waren de mensen in Nederland bezorgd dat u deze kant op ging? Nee, mensen waren niet bezorgd dat we deze kant op gingen. U weet het, hè? De spanningen in Zeker. het Caribisch gebied. Ja. Het is anders dan normaal als je naar Curaçao gaat op deze kijk, maar wordt er anders op voorbereid? Nou, wij zijn als marineschip voorbereid. Dus het is natuurlijk dat wij goed weten wat er in de omgeving speelt. Maar wij zijn hier eigenlijk alleen maar om onze warmweerbeproevingen te doen. Dus als we hier vertrekken, zullen we dadelijk mee aanvangen. Maar u bent niet zonder munitie vertrokken. Nou, elk marineschip heeft munitie bij zich. Ja. Nee, maar waar wordt rekening mee gehouden? Ik
vraag ik meteen. Ik weet dat iedereen maakt zich zorgen over de huidige situatie. Er ligt een prachtig schip in de haven. Er zijn Amerikaanse schepen, er worden geluiden gehoord over Venezuela. Ja. Hoe bereidt u zich voor op zoiets? Ik zou... Oh, pak jij deze? De Den Helder is hier voor de warmweerbeproevingen. Ja. Dat is planmatig al een jaar geleden bedacht. En dat plan voeren we uit. Okay. Ja. Maar mocht er een noodzaak ontstaan om iets te doen, dan ben je dus klaar daarvoor. Defensie is altijd gereed, maar daar heeft de Den Helder geen rol in. En mocht een Amerikaans schip hulp nodig hebben van jullie, zijn jullie dan daar ook te helpen? Iedereen op zee die hulp nodig heeft, krijgt hulp. En dat is een internationale maritieme regel. Dus als er sprake is van hulp die levensbedreigend is, zinkend schip bijvoorbeeld, dat kan van elke nationaliteit zijn, dan help je altijd. Ik begrijp u helemaal, maar we zitten in een situatie waarbij een bevriende natie kleine bootjes bombardeert. Daar zien we spectaculaire beelden van op True Social, waarvan wij nooit hadden gedacht dat het hier in het Caribisch gebied kon plaatsvinden. Hoe kijkt u daar tegenaan? De vraag die u stelt heeft niets te maken met de komst van de Den Helder. Begrijp ik. Dat is een ander onderwerp. En wat ik zie, dat baart mij zorgen. Ik weet ook dat de landen zich zorgen maken, de ABC-eilanden. Dus Aruba, Curaçao als landen en Bonaire als eilandgebied. En we zijn in goede communicatie met die drie om daarover te communiceren en te kijken wat dat betekent. Voor de duidelijkheid, het Koninkrijk is niet betrokken bij de Amerikaanse operatie. Dat is een nationale Amerikaanse operatie. Maar u zegt, u helpt als het mogelijk is om mensen te redden en zo. Mocht er zo'n bombardement komen en mensen moeten gered worden, springt u daarbij in? Op dit moment doet zich die situatie niet voor. Als die situatie zich voordoet, dan handelen wij naar bevind. Ja. Dat is diplomatiek antwoord. Dat is de bedoeling ook, ja. Maar ondertussen, we zitten maar 30 kilometer van Venezuela af. Er worden bootjes worden beschoten. Onze vissers moeten zij zich zorgen maken? Kunnen wij wel ver genoeg uit de kust? Hoe moeten zij daarmee omgaan? Defensie is verantwoordelijk voor de veiligheid, ook van het Caribisch deel van het Koninkrijk. Het Caribisch deel van het Koninkrijk stopt bij de 12 mijl. Dus mijn advies is, zorg altijd dat je in je eigen territoriale wateren blijft. Daar garanderen wij de veiligheid. Ten slotte internationaal nieuws. Colombia klaagt over Amerikaanse invasiedreiging en roept ambassadeur terug voor overleg. De regering van de Colombiaanse president Gustavo Petro heeft gisteren een dreiging van invasie door de Verenigde Staten aangeklaagd en haar ambassadeur in Washington teruggeroepen voor overleg. Dat gebeurde na de aankondiging van president Donald Trump van Amerika om de financiële steun aan Colombia stop te zetten wegens het zogenaamd bevorderen van de drugsproductie. De harde woordenwisselingen tussen de president van Amerika en de Colombiaanse leider hebben de betrekkingen tussen de historische bondgenoten in de regio tot het laagste punt in decennia gebracht. De Colombiaanse minister van Binnenlandse Zaken, Armando Benedetti, verklaarde gisteren dat de Amerikaanse houding neerkomt op een dreiging van een invasie of een militaire actie tegen Colombia. Want Amerika wil dat de narcoteelt onmiddellijk moet sluiten. Doen ze dat niet, zei Trump, dan zal de Verenigde Staten het voor hen doen en niet op een vriendelijke manier. En volgens Colombia betekent dat Amerika binnen wil vallen, want er is geen andere manier om plantages te kunnen sluiten als je niet zou binnenvallen. Spanning dus tussen deze twee landen, dat natuurlijk ook al langere tijd spanning is tussen Amerika en Venezuela. En dat zijn net de twee dichtstbijzijnde buurlanden van het Zuid-Amerikaanse continent van Curaçao. Dus we houden het voor u in de gaten. Dit was Extra Journaal, we zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.